En vandaag is het wel heel bijzonder, want vandaag hebben we zelfs 6 jubilarissen. U heeft dat al kunnen lezen in een Martinusbericht. Naast de 3 jubilarissen, Lia van Dijk, Trudy Smeler van Wouw en Dien Kleinhoven-Melman, die al 40 jaar koorjubileum kunnen vieren, wat op zich al bewonderenswaardig is, zijn er ook nog 2 leden, Thea Spijker van Westerlaak, Anita Kohler Voskuilen, met een 60 jaar jubileum. En er is altijd een overtreffende trap. Truus van Middelaar met 62 jaar koorjubileum. 62 jaar. Ja, 40 vind ik al heel veel, maar 62 jaar. Dat is bijna niet te voorstellen als je ongeveer net zo oud bent. Ik weet, ik val in herhaling, maar lid zijn van het koor is niet alleen zingen alleen. Naast het zingen geeft het ook een gevoel om erbij te horen. En wie wil dat nou niet? Er wordt naar je omgekeken, wederzijds interesse getoond, aandacht gegeven, zorg voor elkaar. En dat is wat ik mij heb laten vertellen, en ik ook van harte geloof, dat is de reden dat je tot het laatste bij het koor wil zijn. Zelfs als het niet meer makkelijk is of helemaal niet meer lukt om op de koorzolder te komen. En als geloofsgemeenschap mogen we en kunnen we daar alleen maar trots op zijn. Ik heb het genoegen, en dat zijn de leuke dingen van de voorzitter, om jullie namens de geloofsgemeenschap Sint Martinus te bedanken en hartelijk te feliciteren met jullie geweldige jubileum. Er is mij gevraagd om het kort te houden, mede omdat pastor Skiba weer snel moet voorgaan in een andere viering in de heilige Marta en Maria parochie. Maar zoals ik begrepen heb, komt hij nog wel terug. Dat zal lukken. Ja. Dat zal lukken. Ja. Vandaar dat het decoreren later in de ochtend zal plaatsvinden. De decoratie met de versierselen van Sint Gregorius. De oorkondes die net die landman altijd zo mooi maakt. En er zal ook nog een woordje zijn. En dat zal Johan van Middelaar doen. Nou, dat is hem wel toevertrouwd. Dat heb ik wel vaker meegemaakt. Dus vooralsnog een mooie bos bloemen wil ik jullie aanbieden. En natuurlijk mijn felicitatie. En u allen bent uitgenodigd om na de viering de jubilarissen te feliciteren onder het genot van een kopje koffie, kopje thee en iets lekkers erbij. Nogmaals wil ik jullie hartelijk bedanken voor jullie inzet. En feliciteren met jullie jubileum en de onderscheidingen die je er straks zal krijgen. En ik kan alleen maar vragen. Applaus. Jullie kunnen voor het altaar gaan staan. Moeten we staan? Ja, een beetje in het licht. Ja, dat is goed. Dat ben je als foto straks. Thank you.
Wij hebben dat zo gepland, dat zij kunnen de jubilarissen nu ook naar boven, naar het koor, omdat ze hebben nog tot slot een mooi, meerstemmig lied hebben.